So, Francis and I, we are very grateful. Grateful to Tern and Peter, who wrote down our story. Because a story is not a story unless the story is being told. Hear, hear. Ja, ik ben zowaar weer terug in Antwerpen. Ik ben weer op de boekenbeurs. Om de simpele reden dat vandaag de Blake & Mortimer dag is. Het nieuwe album van Blake & Mortimer, De Vallei der Onsterfelijken, van Yves Saint, Peter van Dongen en Teun Berserik, wordt vandaag hier groots gepresenteerd. Ik heb gehoord dat hier ook een echte Blake & Mortimer rondlopen. Dus die ga ik eens even opzoeken. De laatste dag van de boekenbeurs, een hele bijzondere dag. Dus ik heb er zin in en laten we rond gaan kijken. Nou heb ik begrepen dat Blake & Mortimer ergens bij de ingang van de Antwerp Expo staan. Dus daar ben ik nu op weg naartoe. En ondertussen zie je om mij heen nog heel eventjes hoe druk het hier is. En ook hoe enorm groots hier de stands zijn. Dat is echt onvoorstelbaar. Wat dat betreft is dat niet te vergelijken met iets wat je in Nederland hebt. Maar ja, aan de andere kant, dit is ook een evenement wat 2 weken duurt. En dan loont het om zo'n enorme stand neer te zetten. En je ziet wat de mensen erop afkomen. En strips is natuurlijk maar een klein deeltje van deze beurs. Hè. Dat is natuurlijk ook wel zo. Maar goed, voor mij het belangrijkste deel natuurlijk. Hallo. Afternoon. Francis, you made a remark upon these two people, Tern and Peter. What is your opinion on them? Well, my opinion is as follows. It is remarkably relevant that the stories, well, that the real action was even far worse and far more, how do you say, they made an acceptable version of it. Yes. But the reality was even reality more was cruel, more severe. Yeah. No? But it's very difficult to capture that in images. Images. And they did really a great, great job. Thanks for that, Tern, Peter and Yves Saint. Thanks a lot. Thank you. Jacobs is al lang dood en door 2 Nederlandse mensen die het verhaal hebben. Sorry, Marcel. Maar als je dan in die boeken gaat kijken, bijvoorbeeld die slechterik, die komt in al die boeken terug. En dat maakt dat zo super interessant. Als je dat weet, soms als je dat zelf begint te lezen, je moet dat eigenlijk lezen met een stukje papier erbij en opschrijven, is de slechterik. Philip Mortimer enzovoort. Want jouw papa doet dat misschien, maar op Wikipedia bijvoorbeeld is er een pagina van Blake & Mortimer, ik geloof die wel 5 bladzijden lang is, waar je kan vinden op wie is mijn personage verliefd geweest. Hoe zag die eruit als hij een kindje was? Want die staat in sommige, en dat is zo uniek aan die boeken. In sommige van die boeken. Dat zijn de beste strips. Ja, dat zijn hele moeilijke strips. Als je die leest, je moet die echt 3 bladzijden opzij leggen. Maar daar staat bijvoorbeeld dus een boek waar mijn personage in voorkomt als hij 18 jaar is. En daar heb je bijna nooit een strip van. Ja. Stelt een idee, hè? Zullen wij ook iets gaan doen? Oké, okay, ik heb hem. Ik heb mijn exemplaar gekregen, mijn persexemplaar. En ja, Blake & Mortimer zijn er. Dus dan gaan we natuurlijk even vragen of Blake & Mortimer ook willen signeren. Serieus? Gentlemen? Yes. Gentlemen? Would you be willing to sign my copy? Ah, sorry, sir. The signing session is over. Sorry. No, no, sir. The pen. Sir. I have a pen. Okay, the pen. The pen. It depends. It depends. Okay. What's your name, sir? Marcel. Marcel. Another Marcel. What a Marcel. Marcel. A popular name in the Belgian lowlands.
Reveal. Bonjour. The secret. Paris. Paris. P.A. Mortimer. And for you? Yeah. To Francis. Yeah. Yeah. Look at that! Wow, fantastic! A unique copy, sir. Thank you very much. Marcel, enjoy. I will. De conservator van Expo 58. Absoluut. Ja, he really looks like. Very nice to meet you, sir. Varels? Is your name Varels? Very good expert. Yeah? Job well done. Was u in Expo 58? No. No, no, no. You are. Is your partner? Yes, we signed there. We signed a couple. You need to sign it. You read. Are you reading? No. You want us to sign it? Yes. Oh, we didn't sign it yet. Oh, sorry. Goedemiddag iedereen, dearest Blake, Professor Blake, and dearest Mortimer. Can we begin with the session? Captain Blake. Captain Blake. Yeah, we were just signing our copies. Ja, goedemiddag iedereen, namens Ballon Media en onze partner Dargaud heet ik u van harte welkom op deze toch wel bijzondere albumpresentatie van de Vallei der Onsterfelijken, La Vallée des Immortels, de nieuwe en lang verwachte Blake en Mortimer. We gaan zo dadelijk uiteraard focussen op dat album, maar eerst stel ik jullie graag aan de hoofdrolspelers voor van vandaag. En dat zijn uiteraard onze helden zelf, Blake en Mortimer. Maar ook Yves Sand, dames en heren, de scenarist Yves Sand, Peter van Dongen en Teun Berselijk. Bienvenue en vers, Yves. We gaan eens beginnen, eens kijken hoe de heren bij de Blake en Mortimer saga betrokken zijn geraakt. Yves, tu es l'ancien, si je peux me permettre, tu es l'ancien dans l'équipe Blake et Mortimer. Tu travailles au sein de Blake et Mortimer et tu as commencé ton aventure dans les pas du grand égard P. Jacobs. Comment ça s'est passé? Comment es-tu entré dans l'univers de Blake et Mortimer? Tout d'abord, je crois que comme tous les auteurs qui ont repris la série, je suis rentré en étant tout petit, en lisant les albums quand j'avais... Jullie waren blij als Dago belde? Of is dat gewoon zeggen, ja mannen, doe maar? Of hoe is dat zo? We vonden het eigenlijk heel vanzelfsprekend. dat klinkt misschien wat. Maar we vonden gewoon dat we het konden doen. En, ja. Ja, Teun belde me op een gegeven moment. Had eigenlijk Teun besloten. Hij zei, Peter, we kunnen het. Ja. En toen dacht ik, laten we gewoon proberen. Ja. Maar wel zelfverzekerde Hollandse... Ja, dat is een beetje Nederlandse zelfzekerheid die wij vaak... Vaak ongepast, ontbreken. Maar deze keer bleef wel achteraf geleid. Maar heren, alle gekheid op een stokje, voel je niet een klein beetje druk om in de voetsporen van Edgar P. Jacobs te stappen? Natuurlijk. Ja. Ja, ik ben van jongs af aan, we zijn beïnvloed door RJ, Tintin, Kuifje en Jacobs. Ik ook pas op mijn 20ste ben ik veel meer in Jacobs gedoken.
met alle boeken gespaard. Ik kende alleen de grote piramide en de valstuk. Maar dat waren, de piramide was mijn favoriete album. Maar natuurlijk is die druk daar, maar ja, je wil natuurlijk toch eerbetonen aan Jacobs. Als je zoiets doet, dus je doet echt je best om zo goed mogelijk aan die druk te voldoen. Want die is er wel. Ja. Was dat de gewone taakverdeling, elk de helft van de pagina's? Of hebben jullie specialismen? Of, We hebben ieder ons specialisme. Ik zei net al hiervoor, ik kan bijvoorbeeld geen vliegtuig tekenen. En hier van allemaal vliegtuigscènes erin geschreven. Ik heb het wel één pagina geprobeerd. Maar daar heeft Teun toch wel het een en ander aan verbeterd. Dus ik zei op een gegeven moment, Teun, maak jij maar alle vliegtuigpagina's. Daar ben je gewoon beter in. Dus het kost gewoon anders te veel tijd en ik hoef niet per se ook vliegtuigen te kunnen tekenen, misschien in de toekomst. Maar we hebben ons, ja, we kunnen eigenlijk alles in die zin, in een klare lijn, in de traditie van RJ en Jacobs. We kijken daarnaar en we moeten dat verhaal moeten naar die lijnvoering toe brengen, onze tekeningen. Maar de verdeling is, ja, wij maken ieder onze pagina's en wat niet goed is, verbeteren we elkaar. En het inkten doen we ook apart. Dus hij inkt zijn eigen pagina's, ik inkt mijn pagina's. En vanuit Darko zijn er ook op- en aanmerkingen. Yves heeft ook wat opmerkingen in de potloodfase of ook later in de inktfase. Dus er wordt wel wat gecorrigeerd, maar het was letterlijk een lijstje van 10 centimeter met correcties. Dus dat was niet veel. En wij zien veel meer correcties naar elkaar toe. Wij corrigeren elkaar veel meer dan de uitgever. Kunnen gewone stervelingen, stripliefhebbers zoals wij, zien welke pagina's van jou zijn en welke van Teunen, Peter? Of is dat niet meer te zien? Wij zien het wel, want we herkennen onze eigen handschrift. Jullie weten het. Logisch. Ja. En er zullen waarschijnlijk natuurlijk ook mensen zijn die dat zien, maar ik ben ze nog niet echt tegengekomen aan wie ik het heb laten zien. Dus, maar dat is een hint, ja. Ja, Blake en Mortimer hebben uiteraard wel wat voorkennis. Peter en Teun, ja, het is ervoor bekend dat er heel gedocumenteerd werd te werk gegaan met de zwaardvis, of nu in dit geval met de Sky Lantern. Documenteren jullie u extra voor om dat technisch en toch creatief in beeld te brengen? Of, Ik heb een technische achtergrond, dus voor mij is het wat makkelijker om vliegtuig of een Skylar te bedenken. En eentje die ook echt zou kunnen vliegen, theoretisch. Als ik er vragen over krijg, over de technische kant, zou ik die allemaal kunnen beantwoorden. Ah, ja, dus het ding wat we in het album zien, zou echt een prototype kunnen zijn voor een echt avontuur. It's good to know. It's good to know. Yeah. Sure. Dames en heren, zijn er mensen in de zaal die soms vragen hebben voor Peter en Teun? Dan kan dat, dan gaat onze sympathieke stripveeënte wel met de micro rond. Ja, hier. Ja, dus wie deed de inkleuring? Hebben hun dat gedaan? Wie deed de inkleuring? C'est moi. C'est toi. Ja. Ja, met Photoshop. Niet met de hand, dat duurt te lang. Ik kon het vroeger, maar nu is alles digitaal. Goeiedag. Ik had eigenlijk een algemene vraag. Misschien voor Ivo. Maar ik kan het niet in het Frans stellen, dus ik ga het in het Nederlands stellen. Hoe komt het eigenlijk dat er in de loop van, laat ik zeggen, de laatste 20 jaar zoveel auteursteams aan Blake en Mortimer lijken? Yves, quelle est la raison que au sein des 20 ans découlés, il y a tellement de teams différents qui ont travaillé sur l'univers de Blake et Mortimer? Alors, il y a plusieurs raisons. En l'occurrence, peut-être Benoît, premier. Voor de tijd naar Peter. Hoe gedetailleerd is het scenario of wat Yves het verhaal levert? Heb je dan vrijheden om de details aan te passen? Of is het echt het verhaal waar we overzetten in beelden? Nee, we hebben veel vrijheid gehad. Als we zelf vonden dat een tekst misschien iets beter op een tekening uit zou komen, dan hebben we die vrijheid gehad. Stellen we dan iets voor en hij is heel soepel daarin. Hij beschrijft een scène met allemaal details. Een sfeerbepaling voor ons, dat we weten hoe en wat. Maar ook wel bepalende details. Nou, dan kom je erachter, ja, die kun je niet allemaal in één plaatje. Wat wel de bedoeling is dan, maar die kunnen dan niet allemaal in één plaatje zichtbaar worden gemaakt. Dat wordt dan chaos.
Dus dan bepalen van, nou, dan delen we dat gewoon in vier plaatjes op. En dat is dus dan eigenlijk, dan voegen we drie plaatjes extra aan die pagina's toe. Maar alleen maar om die sfeer die Yves heeft beschreven, om die toch wat meer naar voren te laten komen. Omdat die op het einde, later in het verhaal, zijn die plaatjes voor, toch belangrijk. Dat de lezer weet van, oh ja, natuurlijk, die kooi in dat moeras, dat heb ik eerder daar en daar gezien. Anders had je het misschien ook wel, als ik het op één plaatje, als we één plaatje hadden getekend, was zo'n bamboekooi, heel klein, ergens verstopt achter een struik getekend. En het was niet helder, maar nu heb je gewoon uitbelicht in een apart plaatje. En dan weet de lezer straks van, oh ja, dat was daar en daar. En dan is het voor de lezer gewoon meer helderder. Dus we hebben gewoon niet, dat stellen we aan Yves voor. En het is dan gewoon goed. Dit is prima, we hebben gewoon die vrijheid. We gaan zo dadelijk naar de stand van Ballon Media. Met, uiteraard, met de kapitein en de professor, maar ook met Yves, Peter en Teun. Daar gaan we signeren. Het album zelf lanceren wij ook nog eens in Nederland op 23 november bij Beeldverhaal in Amsterdam. En dat is ook de dag vanaf wanneer iedereen, de hele wereld wat ons betreft, dit bloedmooie album mag kopen. Als ik vragen mag, doe eens een applaus voor onze makers Teun, Peter, Yves en onze helden. Dankjewel. Mooie dingen komt helaas weer een einde en ook aan mijn tweede bezoek aan de Boekenbeurs komt toch weer een einde. Maar dat was wel heel tof om erbij te zijn, heel tof om die presentatie mee te maken en natuurlijk om Jommeke te zien. Dat doen we er toch voor, hè? Daar komen we hier toch voor. Hè? Geweldig. Hey, bedankt allemaal. Dag. Ja, dat is een goeie eigenlijk, tot volgend jaar. Want de kans is vrij groot dat ik volgend jaar weer hier ga komen en weer een kijkje ga nemen. Maar voor nu zeg ik, het is mooi geweest. Ik ga de auto opzoeken. Ik ga weer naar huis. En dan zeg ik, waar ben ik nou eigenlijk? Volgens mij zit ik hier niet goed, maar ik ga de goede weg opzoeken. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. En ik zie jullie bij de volgende video weer terug.